Ik vind dat je geweldig afschuwelijk zingt. Dat meen ik serieus. Ik hou eigenlijk gewoon van harde punk. En daarom doe ik de groeten aan de Sex Pistols. En aan mijn lieve vrouw Helene Maris, die vandaag moet werken. Ik ben Danny. Ik woon in Maarsen. Ik doe de groeten aan mama, Jamie en papa. Ik ben Olivier. Ik woon in een heel mooi dorp in Bad Oeverdorp. En ik doe de groeten aan mijn vader. Ik weet het weer niet. Ik ben Demi. Ik kom uit Sint-Nicolaska. En ik doe de groeten aan mijn Beppe en Paken. Ik ben Mees, ik kom uit Rotterdam en ik doe iedereen de groeten. Ik wil de groeten doen aan mijn oma en mijn familie. Ik doe even de groeten aan Sylvia en André. Aan mijn vader en mijn broers en ik moet nog veel meer roepen, maar dat doe ik niet.